Broeders en zusters, vastelovers, vrienden, ik begroet u allemaal heel hartelijk hier in de mooie Sint-Servoors-basiliek voor een hele bijzondere vasteloversmes. Waarom het mes is, komt nog straks naar achter. Ik wil geen het woord geven aan de president.
Bijgeveer op dankbaarheid door de vrijheid die we samen in de stad maken gemeente. Tot veel rust inzetten om deze vrijheid te extenderen en te behouden. Bijgeveer voor alle jongelui en studenten in de stad. Tot ze zich toespeuren en geaccepteerd worden. Wat we zingen bij je. Bijgeveer van alle leuten voor antwoorden vragen. We moesten de veiligheid rond het vastenavondsmissie garanderen. Tot zij sterk maar gezien en ze trabben. Dat is zeker.